De eerste brede school in een volledig nieuw gebouw wordt gebouwd in de wijk Geren-Noord in Breda. Wethouder Henk Snier gaf maandagmiddag het officiële startsein voor de nieuwbouw aan de Cornelis-Jooststraat. In het nieuwe gebouw worden twee basisscholen gehuisvest. Daarnaast komen in het gebouw vestigingen van Koper Kinderopvang, Wonen Breeburg, Surplus Welzijn, het Instituut voor Maatschappelijk Werk en het Centrum voor Jeugd en Gezin.